Hanneke is hier met nieuwe muziek. Nick weet wat je voor pakjesavond moet doen. En Marion heeft de leukste uitjes. Dit is Dwars door Limburg. Welkom bij Dwars door Limburg. En jullie hier welkom aan de desk. We beginnen vanavond met het nieuws van de week. Nick, wat heb je voor ons meegenomen? Ja, de geplande btw-verhoging op sport, cultuur en boeken is voorlopig van de baan. Voorlopig van de baan. Ja, bij het plan was 2,3 miljard wat gedicht moet worden. Bij het nieuwe plan van het kabinet. En 1 miljard is gevuld door het voorlopig door laten gaan op de hotellogies. Maar dan blijft nog altijd sport, cultuur en boeken over. En dan blijft er 1,3. Voorlopig van de baan, maar het blijft een vraagteken. Maar voorlopig een goed bericht, vind ik. Voorlopig nog even ja, zeker. ademhalen. Ja, want het heeft wel invloed op ook de prijzen van de kaartjes. Ja, bioscoop, boeken, noem maar op. Of naar een concert of een festival. Ja. En dat is toch 12% verschil, hè? Ja, en reken maar uit. Voor de jeugd denk ik wel fors. Ja. Ze slok op een borrel eigenlijk. Ja. Het kan een reden zijn om dan niet te gaan of minder te gaan. Precies, dat is echt jammer. Ja, eigenlijk jammer. Dus dat vind ik eigenlijk een goed nieuws. Nou, mooie start. Verder heb je nog iets leuks meegenomen, want je hebt nog iets weg te geven. Ja, inderdaad. Een prijsvraag. Dan moet ik even de winnaars even pakken. Ja, waar ging het over? Waar ging het over? Ja. Nederpop All-Stars in Dock 6 binnenkort. Ja, en dan mogen we dan 2 kaartjes voor weggeven. 2 keer 2 zelfs. De vraag was, wie is de zanger van de groep Doe Maar? Dat was inderdaad de vraag. En ik heb de winnaars. A. Verlinden. Ja, die krijgt dus 2 kaartjes. Oh, ja. En Arjan Joosten. Dus gefeliciteerd. Heb heel veel plezier straks in december in Dock 6 en geniet ervan. En we horen wel of het leuk was. En het antwoord was Henny Vrienden. Ja. Natuurlijk. Ja, nostalgie. Ja. Marjan, ook nostalgie. Sinterklaas is weer in het land. En je kunt hem ook in de regio bezoeken. Zeker. En die ik vanavond wil belichten, dat is het Sint-Nicolaashuis en de Franciscuskerk in Weert. Ja, hele mooie entourage ook. Ja, vroeger in het Van Horne Museum, nu Museum W. Maar ze zitten sinds 2018 in de Franciscuskerk en daar hebben ze inderdaad alle ruimte om uit te pakken. Ja. En je kunt er echt met je ouders, met opa en oma, de kinderen Sinterklaas gaan bezoeken. Ja. Maar je ziet ook de pakjespieten, de kuntjespieten. Er is van alles te beleven. En ze kunnen ook dingen doen, meehelpen. Ja, ze kunnen meehelpen. Ze kunnen meehelpen pepernoten bakken. En ze kunnen meehelpen pakjes inpakken. En dat is ook een grote speelruimte. En je kunt er echt een hele gezellige middag van maken. Alleen middag, zeg ik. Want de ochtenden die zijn gereserveerd voor scholen en voor minder valide groepen. Maar het is wel verstandig om van tevoren even te reserveren, want ze werken met tijdsloten. Ja, dat drukt een beetje het vermijden, ja. En dat ook ieder kind de gelegenheid heeft om Sinterklaas persoonlijk een handje te mogen geven. Superleuk. Ik weet het nog van vroeger zelf. Ik heb het ook met mijn kinderen bezocht toen ze nog in de leeftijd waren. Ja. Jij ook, Anneke, of nog niet? In Weert nog niet, maar ik ben bijvoorbeeld wel afgelopen zondag natuurlijk Sinterklaas bewezen verwelkomen bij de Maas in Kessel. Ja, hij heeft toch altijd iets speciaals, hè, die sfeer? Ja, zeker, deze sfeer. En ik vind het mooie ook van weer dit Sint-Nicolaashuis. Het wordt helemaal gerund door vrijwilligers. Ja, mooi. Dat is heel bijzonder. Ja. Dus even reserveren van tevoren via de website, zie ik. Ja. Via de website www.huisvannicolaas.nl. Nou, mooi, dankjewel. Ik kom zo weer bij je terug. Nick, Sinterklaastijd betekent ook altijd weer dat we aan de crisis moeten. Voor sommigen een creatieve uitspatting en voor anderen weer een frustratie. Je hebt nog tips? Het was voor mij meer een creatieve uitdaging. Ik moest dan ooit de 13 gedichtjes maken. Het cadeautje kopen vond ik al makkelijke verhouding met de gedichtjes maken. Ja, 13 gedichtjes? Ja, en maak maar eens een gedichtje voor iedereen. En ook nog eens een keer een leuk gedichtje. Ja. En voor de kleinkinderen ging het nogal. Maar dan voor de kinderen dan een schoonzoons en schoondochter was het natuurlijk weer een ander verhaal. Maar sinds AI er is, denk ik, nou, ga ik dat heel even te hand nemen. En dat biedt inderdaad een oplossing. Dus heb je een idee, voer het in bij AI en je krijgt hele leuke oplossingen, hele leuke gedichten. Dus je gebruikt gewoon niet 30 keer hetzelfde. Nee, want ik voel natuurlijk steeds iets anders in. Hè? Maar ik heb natuurlijk de proef op de som gedaan, Joyce. En ik heb voor jou iets leuks ingevoerd. Ja. Ik heb ingevoerd, geboren in Meijel. Fijn werk heeft ze. Ja. Graag op vakantie, leuke kleren. Ja.
Ze geniet van het leven en ze presenteert Dwars door Limburg. Nou, ik ben heel benieuwd. Ja. Let op. Ja. Hele kleine lettertjes, maar oké, let op. Ja. Joyce Krane, geboren in Meijelklein, maar nu in Helden voelt ze zich fijn. Bij PNM schittert ze telkens weer. Dwars door Limburg, dat doet ze met flair. Magazines maken is haar werk. Met fijn magazine toont ze zich sterk. Met een knipoog en een scherpe blik maakt ze elk moment een mooi stukje uniek. Joyce, je bent een vrouw uit één stuk. Bij jou voelt het leven als puur geluk. Blijf wie je bent, zo stralend en fijn. Een prachtmens voor Helden en Meijelklein. Nou, dankjewel. Nou, stoppen we. Zijn we het einde komt. Ik ben benieuwd. Pippen er voor ons ook één. De tijd is beperkt. Ja. Nou, maar dat is inderdaad een uitkomst. Ja. Heel leuk. Ja. En had je ook nog beelden voor ons meegenomen? Of was dit die verrassing die je voor mij in petting had? Dat was de verrassing, ja. Dat hebben jullie mij goed gevormd. Ja. Dus gewoon een tip eigenlijk voor de mensen. Het komt gewoon heel gedicht uit de rollen. Ja, heel makkelijk. Zo makkelijk is het eigenlijk. Maar je moet natuurlijk wel de goede items invullen. Hè? En dan komt er wel wat uit. Ben je niet tevreden, dan laat je het AI even corrigeren. Zeg je van nog iets specifieker. Nou, dankjewel voor deze tip en voor dit mooie gedicht. Nou. Daar ben ik wel heel blij mee. Anneke, Sandra is op pad geweest naar een band. Waar is ze deze keer naartoe geweest? Ze is naar de band Harriet geweest. Zij repeteren elke vrijdagavond in Horst. Het is 4 stoere mannen die zichzelf echt de Nighttime Heroes noemen. Ze hopen ooit nog wereldberoemd te worden, maar vooralsnog repeteren ze nog lekker in Horst. Nou, hier is Behind the Bands. Daytime Losers, Nighttime Heroes. Vandaag ben ik op de repetitie bij de band Harriet. Naast mij Brandon. Hey Brandon. Hoi. Ja, vertel eens iets over jullie band. Wij zijn echt daytime losers. Laten we eerst even beginnen over het liedje wat we nu net gespeeld hebben. En dat is Nighttime Hero. En dat is eigenlijk het verhaal van een doorsnee amateurband waarbij... Op leeftijd, waarbij... Beetje op leeftijd, waarbij je toch ergens het gevoel wilt hebben van... Ja, toch het podium op en toch de grote concerten doen. En het is het allemaal toch niet geworden. Maar wel heel veel plezier hebben met spelen. Dus en als je dan toch 's avonds op het podium staat... en dat je dan toch het optreden hebt en er toch naartoe leeft... en op het moment dat je bij elkaar komt in het oefenhok... en de aanhanger vol laat en dan met de spullen nergens naartoe rijdt... helemaal naar Zevenum of Leunen of... Maasbree natuurlijk. Zwaanshoek, Berg op Zoom gaan we naartoe. Dan heb je toch het gevoel dat je toch een beetje de nighttime hero bent. En als je eenmaal op het podium staat, ja, dan, of er nou 10 of 100 of 1000 mensen staan, het is en blijft gewoon heel leuk. Hier naast mij is Thijs. Ik heb begrepen, ik weet niet of dat nog helemaal klopt, maar dat veel van jullie band bassist waren vroeger. Was jij dat ook? Ik ben ook bassist geweest, ja. Wat zijn bassisten voor mensen? Normaal gesproken wat meer teruggetrokken, wat introverter en wat rustiger binnen de band. Dus staan niet zo in de picture. En dat matcht dan heel goed? Ja, de schakelen natuurlijk. Als je dan een keer een andere rol is, het even wennen. Als je bijvoorbeeld solo moet spelen of moet gaan zingen en zoiets, dan is het toch net wat een andere rol die je in een band hebt. Ja, want een optreden dus heb je dan een andere rol. Maar je bent geswitcht naar gitaar. Ja. Hoe komt dat in één keer? Nou, zoals de meeste begin je op een akoestische gitaar met wat kampvuurliedjes. Op een gegeven moment kwam ik bij een band. Dan is het over het algemeen op dat moment de slechtste gitarist. Die werd toen bassist. Nou, dat was ik. Dus heb ik heel veel jaren bas gespeeld. En later bij andere bands ben ik met gitaar begonnen. Ja. En dat bevalt? Ja, dat bevalt goed, ja. En je zingt er ook bij, zag ik? Ja, tweede stem af en toe.
leuk of zo van, het is dat moet? Nee, als het moet, dan is het leuk. Ja, en het klinkt ook wel, dus ik zou zeggen, vooral doen. Daarnaast Marcel? Yes. Ja, ook bassist geweest ooit? Nee, dat heb ik nooit met plezier mee kunnen doen. Je altijd drummer geweest? Vertel eens iets. Ja, sinds ik 4 ben met de sokjes bezig en dat is nooit weggegaan. Okay. Dus altijd, ja. En jij bent nog niet zo lang bij de band, als ik me niet vergis? Ik denk een jaar of 2. En ja, het leuke in de band is eigenlijk dat we komen op vrijdagavond bij elkaar, maken muziek, pakken een pilsje, hebben het over allerlei dingen die in die week gebeurd zijn en we gaan weer vrolijk naar huis. En iedere keer hopen we weer dat we kunnen stoppen met werken en wereldberoemd worden. En misschien is dit dan de kans. Ja, nu is het. We gaan ervoor. Ja. Iedere keer weer. Ludo? Ja. Vertel eens iets over, wat waren nou echt de highlights qua optredens? Nou, de highlights voor mij persoonlijk waren de reis naar Zwaanshoek. En vooral de reis. Waar ligt dat? Dat ligt onder Schiphol. Oké. Ook van Schiphol ergens. En dat was op zich een leuk optreden, maar de reis erheen en de reis terug was zeker zo leuk. Dus dat vond ik wel een belevenis. Ja. Meer een soort van levensles. Het gaat niet om de bestemming, maar... Ja, eigenlijk het is een bepaalde vibe die je krijgt met elkaar. En dat is gewoon heel leuk. Daar doe je het eigenlijk voor. Een band is niet alleen de muziek. Ja, dus zeker niet. Hoe lang spelen jullie samen? Als ik over mezelf praat, 4 of 5 jaar ben ik hier bassist. En dat bevalt goed. Maken eigen werk. Is dat een beetje, mag ik zeggen dat jullie core business is en dan voeg je daar wat covers bij, of is dat verkeerd geïnterpreteerd? Nee, de core business is toch coverwerk. Okay. En het is gewoon leuk om eigen muziek te schrijven en te maken. En als dat uiteindelijk tot een goed nummer komt, dan neem het mee in de playlist. En soms doe je wat meer en soms wat minder, ook afhankelijk van waar je speelt. Ja. Maar we zetten er toch altijd wel tussen. Dus we forceren het gewoon bij het grote publiek. Marcel, heb jij nog leuke anekdotes of zo die je zou willen vertellen? Nee. Oeps. Ik heb nou net geen... Ik zit net pas 2 jaar bij die band. Misschien zijn daar nog anekdotes. Ik moet meteen denken aan dat wij een keer aan de kroeg hebben gespeeld. Een beroemde podium hier in Horst. En dan speelden we met een andere band, de Afterparties. En op een gegeven moment werd dat allemaal... iedereen ging op het podium en het was één groot feest, alles bij elkaar. En dat liep dusdanig uit de hand in positieve zin dat de kroegeigenaar het podium opsprong en zei: stoppen jongens, we moeten stoppen, want de kroeg wordt afgebroken. Er liepen mensen met de voeten tegen het plafond. Dat was voor ons ook redelijk uniek, maar dat is voor de eerste keer dat we echt het concert werd afgebroken omdat het publiek te wild werd. Hey Thijs, jullie zijn weer een opstart, zeg maar, nadat jullie nu ook zonder toetsenist verder gaan. Mensen die dit horen en denken, nou jeetje, dit vind ik echt vet. Wat voor soort dingen, waarvoor zijn jullie te boeken? Waarvoor? Eigenlijk voor alles was mensen die deze muziek leuk vinden. Dus we hebben vaker op privéfeesten mensen die 50 worden of zoveel jaar getrouwd zijn, met pensioen gingen. We hebben op festivaletjes gespeeld, dus in kroegen gespeeld. Huiskamerconcerten bij wijze van spreken gaan ook? Kan ook. We hebben ook wel eens akoestische concertjes gedaan. Dus gewoon boeken en wij kijken wat wordt gevraagd en kijken of we daar iets mee kunnen. Ja. Nou ja, ik zou jullie zo boeken. Ja. Dus als je een feestje te vieren hebt waar je echt de voetjes tegen het plafond moeten of de tent afgebroken moet worden, dan moet je hier zijn. Harriet, dankjewel.
lekker stevig muziekje. Marion, is dat ook wel jou besteed? Of wou jij iets van een andere stijl? Nee, iets anders. Ja. Ja. Maar ik blijf wel even bij jou, want het winterseizoen brengt natuurlijk wel sfeer en warmte en gezelligheid met zich mee. Waar kunnen we dat allemaal vinden binnenkort? Ja, natuurlijk hier helemaal in onze regio. En wat een bijzondere plek is dit jaar, dat is wel het outlet in Roermond. Want die zijn in samenwerking aangegaan met de Efteling. Oh, wat leuk. Ja. Ja. En nou, de Tovernacht Pardoes, die is in november en december is die ieder weekend aanwezig. Je kunt op een foto met Pardoes. En ja, er is iedere avond om 4:30, dacht ik, is er een lichtshow bij de grote kerstboom. Ja. Nou ja, dat is sowieso heel mooi, sfeervol, verlicht allemaal en aangekleed. Dus ja, het is toch de tijd van cadeautjes kopen. Ja. En, Ja. maar ook van gezellig samen uit gaan eten. Het is eigenlijk toch echt wel de tijd van met het gezin of vrienden of familie ja, de tijd doorbrengen. En dat kan op een hele leuke manier. Dus ja, shoppen kan, lekker eten kan. Bijvoorbeeld met een happen- en stappenwandeling in Baarlo of een happenstap in Thorn en Wessem. Of met de Remuntse Hepkestour. Oké. En dat kan op 2 manieren. Dat kan via de Easy Travel app. Dan loop je dus een wandeling door de stad. Je leert iets van de stad. En je gaat op 3 plaatsen kun je een hapje eten. Oké. Dus op 2 plaatsen. En dat is van tevoren een verrassing of is dat wel al bekend? Nee, dat is een verrassing. Je kunt kiezen uit een aantal, Ja. gerechtjes. Maar er zit vast iets bij Altijd wat iets wat bij. is. Ja. Of je kunt het spectaculairder doen. En dan kun je meedoen met de... Oh, ik moet altijd even kijken hoe dat ding heet. Met de Virtual Adventure Tour. Yes. Ja, dat is wat moderner, dus dat gaat via een app op de telefoon. Ja. En dan krijg je ook alle mogelijke opdrachten. Dat is om, ook een Roermond. Dat is Ja. ook een Roermond. Alle mogelijke opdrachten om te doen, challenges. Dus echt leuk voor een vriendengroep of wat dan ook. Maar niet alleen Roermond is natuurlijk in kerstsfeer, ook Panningen, Venray, Weert. En in Weert is dit jaar een winterparadijs. Een heel groot paviljoen is daarop gezet op de Nieuwe Markt. Met een schaatsbaan. Je kunt er natuurlijk schaatsen, curling. Ja, eigenlijk 24 dagen achter elkaar is daar van alles te beleven in Weert. Dus echt moeite waard. Ja. Maar wil je liever de natuur in, lekker alle rust? Dat kan natuurlijk ook. Op de site van Hart van Limburg zijn van alle mogelijke tips te vinden om te genieten van deze sfeervolle kerstdagen. Sfeervolle tijd. Nou, dan krijgen we nog druk als we alles willen gaan doen. Nick, heb jij al iets van die activiteiten ondernomen? Nou ja, ik hoef inderdaad maar over te steken, vlakbij het outlet. Ja, ik ga er erin verdiepen. Wanneer ik een paar dagen vrij heb, ga ik inderdaad naar de overkant, ja. Lekker happen en snappen. Happen en snappen. Ja, zeker. Even sfeer proeven. Ja. Marion, jij hebt ook wat beelden voor ons meegenomen. Kunnen we alvast een beetje sfeer proeven? Heerlijk, hè? We komen helemaal in die sfeer. Kaarsjes aan, lekker sfeervol. Maar of de natuur in. Kan Ja, ook. ook altijd fijn, zolang het niet regent. Nico, binnenkort is ook weer natuurlijk het PNM-hoes. De voorbereidingen zijn in volle gang. Wat kunnen we verwachten dit jaar? Ja, vandaag is het 21 november en over een maand zitten we er middenin, hè, van 20 tot en met 22 december. En ik kan me nog heel goed herinneren, toen ik de eerste keer in het glazen huis zat, dus echt een glazen huis buiten, was het net zo weer als het nu buiten is. Dus koud, nat en schuiverig. En ik weet niet dat we ook daar moesten slapen. En ik in mijn bed, nou het was helemaal nat en klam. Ik denk, jongens, wat heb ik er allemaal voor over? Maar nu dus gezellig in het warme Dock 6, hè, voor het 2e jaar. En het is the place to be. Ja. En wat is het thema? Eenzame ouderen. Ja. Heel toepasselijk. Heel veel mensen voelen zich alleen met kerst. Zeker met deze dagen, oud en nieuw. Dus we proberen daar iets in te gaan doen. En ik denk dus zeker dat het gaat lukken. Mensen kunnen wens doen. Mensen kunnen ook diensten aanbieden. Zodat het voor de ouderen wat makkelijker en mooier wordt. En zeker met deze dagen. En niet alleen met deze dagen. Maar dat het eigenlijk iets blijvends wordt. En dat er contacten ontstaan. Zodat ze de rest van het jaar er ook profijt van hebben. Dus we hebben de dorpsontmoetingen hebben we een beetje geactiveerd. En het wordt heel breed opgepakt. De muziek komt er. Zeker. En ik kan me nog herinneren die laatste dag van vorig jaar. Die slotavond. Ja jongens, jullie moeten allemaal naar Dock 6 komen. Ben je aan het shoppen? Kom heel even bij Dock 6 binnen. Het is
Van alles is te doen, eten, drinken, noem maar op. Je krijgt er spijt van als je niet binnenkomt. Hele mooie, bijzondere sfeer. Ja, En dan kunnen zeker, mensen nog zeker. steeds wensen in. Zeker, kan bij concerten kun je een briefje in de bus doen. Ja. Kijk, je kunt daar kaarten gaan halen, mailen. Komt allemaal goed. Ja. Als je maar wens hebt. En zeker ook een dienst aanbieden, vooral de laatste. Misschien net zo van toepassing. Kun je een Zeker voorbeeld doen. noemen van een dienst waarvan je echt denkt, ja, dat is nou echt iets leuks wat je zou kunnen doen? Nou, neem mensen mee uit eten. Ja? Oké, Nodig ze uit voor een kop koffie. Neem ze mee ergens naartoe. Shoppen bijvoorbeeld. Mensen die het heel moeilijk vinden om alleen de stad in te gaan. Neem ze mee onder de arm. Het zijn met een rollator, rolstoel, noem maar op. Bezorg die mensen een hele fijne middag. Ga een kop koffie drinken ergens. Er zijn zoveel mogelijkheden en gelegenheden. Doe het. Ja. Pak het op. Het hoeft maar heel klein te zijn Ja, natuurlijk. precies. Ja. Vaak gaan we heel groot En laat eten. die mensen gewoon praten. Ja, doe het. Ja. Nou, dankjewel. Anneke, jij bent er ook bij betrokken bij dit initiatief. Jij kunt al iets bijzonders bekendmaken vanavond. Ja, wat Nick net al zei, hè, het thema is vooral ook ouderen. Dus we hebben ook vanuit de muziek gedacht van hoe kunnen we die groep nou bereiken en hoe kunnen we daar iets voor betekenen. Ja. Dus al brainstormend kwamen we op het idee om een soort sing-along te gaan organiseren. Dus op 2 momenten dan hebben we allemaal ouderen uitgenodigd. Die komen naar Doc 6 en dan gaan Sandra Korsten, Bertie Peters en Marijke Gijzen gaan dan met hun liedjes zingen. Van vroeger, van nu, samen met elkaar, wat gedichtjes. Iedereen is van harte welkom. Gewoon lekker samen zijn, een kopje koffie drinken en En dan genieten. komen er ook weer verhalen van vroeger. Ja. Hè? Precies, met die liedjes van vroeger komen ook weer de verhalen. Ja, Ja. dat het herkenbaar is. Zeker weten. Ja. En vooral in Ja. de kerstsfeer, dan is het sowieso wat emotioneel allemaal. Ja. Ik denk dat het weer gaat lukken. Een Zeker heel leuk weten. idee, inderdaad. Ja, en samen zingen zorgt ook echt voor verbinding. Ja. Dus, Ja. En nou, we gaan even kijken. Hoe Sandra? Oh nee, hè. Die zal toch niet denken... Oh, daar is ze al. Ik dacht, die zit er toes te wachten. Rustig, maar alles komt goed. Oh, die heeft de blog al bezig. Wow. Wij gaan voor de mensen van een iets oudere leeftijd dan wij... gaan we zingen met de mensen en voor de mensen. Kerstliedjes. Want ja, iedereen wil gewoon rond kerst in de kerstsfeer komen. Dus ja, en zingen is iets wat ons allemaal verbindt. En wat ons ook verbindt met de ouderen in onze prachtige gemeente. Ja. Wat gaan we doen? Ja. Ik zie een ganse lijst, hè? Ja, ik heb wel een deel kerstliedjes opgeschreven, Oh. maar we gaan ook wat anders doen, denk ik. hè? Ja, we gaan er ook wat anders doorheen gooien. Hè. Hey, neem Stichtine speciale jas ook met. Oh, met een lekkere warme jas, met een lekkere warme jas. Ja, heerlijk. Dat neem ik. Speciaal. Hey, en is het dan leuk als ik tussendoor gaat gedichtjes doen? Ja, Tussen zeker. de liedjes Ja. door. Kijk, leuk. Ja? Ja. Ik mag een klein beetje meezingen, maar ik laat dat graag over aan deze 2 toppers. Maar af en toe zal ik ook een toontje meezingen. En ja, mijn specialiteit mag ik ook op deze bij deze prachtige gebeurtenis meedoen. Ik ga lekker gedichtjes doen. Vooral die oudere liedjes, ja, die zingen ze zo mee. En ja, dat is echt heel mooi. Maar ik vind het ook altijd heel leuk om een luisterliedje te zingen of toch wat Engelstalig. We doen niet alleen maar kerstliedjes, we gaan ook nog wel leuke meezingers doen. En ook wat Engelstalig. Dus van alles wat. Oh, heerlijk hè? En een tas koffie, denk ik toch, dat er ook bij zit, of niet? Ja, maar volgens mij krijg je zo nog wat lekkers. Ja, ik ga ervan uit dat de deur voor iedereen open is. Ik denk niet dat het heel specifiek is, want ja, wat Bertie al zegt, zingen verbindt. En of je nou 8 bent of 80, ik denk dat ja, de klanken van muziek maken iedereen blij. Precies. En als je denkt van, goh, ik zit rond de kerst, ik heb niks te doen, of die is daar naartoe, of die is daar naartoe. Kom lekker hier naartoe, want hier is het te doen. Hier zingen we samen, hier krijg je het kerstgevoel. Een heel gelukkig kerstfeest. Voor jou, voor mij, voor allemaal. Voor jou, voor mij, voor allemaal. Nou, heerlijk. Ik krijg er helemaal kerstgevoel Ja. van. En wanneer kunnen mensen hier naartoe? Ja, tijdens het PNM-hoes op vrijdag 20 en zaterdag 21 december om 11 uur. Tussen 11 en 12. En iedereen is van harte welkom. Ja. Het is gratis, dus
kom gerust. En Neem je opa, je oma mee, je tante. Dat ga ik ook doen. Ja, superleuk. Dankjewel. Nou, dat is een van de vele leuke initiatieven. 20 tot en met 22 december in het PNM-hoes bij Doc 6. Ook ik zal mijn bijdrage leveren. En Nick, jij hebt ook al een leuk initiatief bezocht. Ja, we worden allemaal ouder. Dan moet je verzorgd worden, hetzij thuis of in een verzorgingstehuis. En zit je dan in een verzorgingstehuis, dan word je bediend. En dan is het vaak voor die mensen is het dan totaal anders. Je wordt verzorgd, het komt allemaal op je af. Maar in Huis ter Borgt in Balo hebben ze een leuk initiatief. Laten de mensen gewoon toch nog actief zijn met hetgeen wat ze nog allemaal kunnen. Mensen hebben vaak gekookt, heel veel dingen gedaan. En nu laten die mensen ook mee koken. Dus ik ben daar aangeschoven aan de keukentafel, zal ik maar zeggen. Ze hebben een paar gasten te koken. En gasten van het huis dan. En ik ben aangeschoven en het rookt daar, net als bij mijn moeder vroeger thuis. De mergpijpjes. Ja, snap je? Daar werden balletjes van gemaakt. Worteltjes werden gesneden. En nou ja, ik heb er even met mensen gepraat. En hele leuke verhalen komen dan los. Ja. Ik heb een stukje meegebracht. Nou, we gaan even kijken. Ik ben eerst 4 maanden in de meebeams geweest in Venlo. Nou, ik moet precies terug naar boven. Omdat je door hier vandaan kwam. Ach, ja. Nou, ik ben heel blij. Heel blij, hè? Ach. Ja. Het is wat, hè? Ja. Maar ja, goed. Ja? Maar ik ben eigenlijk blij dat ik hier ben. Echt hoor. Ik heb 8 kleinkinderen en 7 achterkleinkinderen. Zo? Ja. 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 Ja, het is hier nog wel allemaal op leeftijd. Hier is hier op een werk. Ja. School. Die hebben er bezigheden, die hebben er dagtaken, hè? Ja. Dat zijn vastkokende aardappelen, hè? Of appelmoes, of wortelenmoes. Wortelenmoes. Maar helaas hebben we allemaal geen keuze, hè? Nee, het is goed. We trekken een lotje en dan moeten we mee doen. Ik heb bliezen dat geen zit. Ik heb bliezen dat geen zit, hè? Is het goed, ja? Is het goed? Nou, wat een bijzonder initiatief, Ja, Nick. dit is maar een klein fragmentje. Ja. De hele opname duurde netto nog 10 minuten. Dus daar word ik uitgezonden rondom het PNM-hoes of in het PNM-hoes. Daar komen nog veel mooiere verhalen. Het is eigenlijk maar een heel klein stukje. Ja, mooi. Mooi, Dank ja, je. zeker. Ja. Marion, op 14 en 15 december vindt alweer de 4e editie plaats van een bijzonder kerstevenement in het Limburgs Openluchtmuseum Eindhoven in Nederweerd. Ja. Jij bent er al eens geweest natuurlijk. Ja, wat kunnen mensen daar verwachten? Nou, er is het Einderpiekfestijn. We kennen in Deventer het hele beroemde Charles Dickens festijn. En ook in Achtse kennen we een soortgelijk festijn. Maar in Eindhoven daar hebben ze dus het Einderpiekfestijn. Ja, ze hebben natuurlijk al de entourage is er. Ja. Maar nu komen er ook nog eens 300 figuranten, toneelspelers, artiesten en... nou, er gebeurt van alles en nog wat. Ook voor de kinderen is er natuurlijk de ouderwetse carousel. Er wordt gebakken, de oude ambachten worden uitgeoefend. En natuurlijk heel veel inderdaad in die Anton Pieck-stijl. Dus niet de Charles Dickens, maar hier in Nederland wordt dan de Anton Pieck-stijl, die is er. Nou, ze verwachten wel dat het druk gaat worden. Dus Eindhoven vraagt ook, als jullie willen komen... Reserveer dan de kaartjes van tevoren via de website. Ja. Zodat het ook niet te druk wordt, want het moet toch ook een beetje gespreid worden, het bezoek. En gezellig blijven. En natuurlijk kun je er altijd genieten van een hapje en een drankje. Er is van alles te zien en te beleven. Ja. En om alvast in de sfeer te komen, heeft Marion wat beelden voor ons meegenomen van afgelopen jaar. Alle morgen zijn we samen. Het publiek werd op het terrein van de Einderhof de geschiedenis ingetrokken, waar een groot aantal bezienswaardigheden aan het voorbij ging.
De prenten van Anton Pieck spelen zich veelvuldig af in hetzelfde tijdsbeeld, waardoor het publiek veel overeenkomsten kon zien met de levende expositie. Ook voor de allerkleinste was er veel te doen, van knutselen tot in de paardendraaimolen. Langs de route werd het publiek verrast met verschillende optredens, koorzang en kerstliederen. Nou, wat een heerlijk sfeertje. We moeten nog keuzes gaan maken wat we gaan doen de komende week, Marian. Ja. Anne, iets voor jou om met je kinderen naartoe te gaan? Nou, vorig jaar zijn we in Arsen geweest en dat vonden ze superleuk. Dus ik vind het echt een hele leuke tip. Zeker. Ja, Wanneer is dat? Dit is op 14 en 15 december. En dan van 's middags 3 tot 's avonds 8. Dus je moet ook een beetje de avondsfeer lekker krijgen. donker. Ja, leuk. Ja, leuk verlicht. In je agenda zetten. Zeker. Ja. Anneke, jij hebt ook nieuwe muziek voor ons meegenomen. Wat heb je voor ons meegenomen? Ja, het album van Ton Engels en dat is 8. Een album met eigenlijk alleen maar covers van hem. Dat zijn we niet zo van hem gewend. Maar hij heeft er bewust voor gekozen om allerlei nummers die hij eigenlijk al zijn hele leven speelt van anderen, om daar in een eigen jasje zijn eigen sausje overheen te gieten en daar een album van te maken. Dus ja, dat heb ik meegenomen. En wel weer in dialect, neem ik aan. Hè? Allemaal in dialect. En je kunt het niet luisteren op Spotify, want het zijn dus allemaal covers en die regels zijn aangescherpt. Dus dat betekent dat jij, als jij iets covert, ja, dan mag je het eigenlijk niet op Spotify zetten. En hoe kom je dan aan de muziek? Nou ja, je moet daar rechten voor kopen, dat is wel. Maar om dan het weer te plaatsen, zeg maar, dan moet je weer toestemming voor vragen aan de auteursrechten en de erfgenamen, et cetera. Dat is allemaal heel ingewikkeld. Maar je kunt het gewoon online bestellen bij Ton Engels, mocht je het willen. Ja, oké. Nou, bedankt voor deze tip. Yes. En je hebt ook nog wat evenementen die je kan aankondigen. Ja, dat klopt. Het eerste evenement is B. Manders op 1 december. We organiseren een bandweekend waar dit jaar 9 bands aan meedoen die zich gaan ontwikkelen. Die krijgen workshops, bandcoaching. En op zondag 1 december dan treden ze op bij B. Manders. En dan in Echel, hè? In Echel, ja, dankjewel. Ja. En de organisatie van Egopop die gaat daar dan een band uitkiezen die mag spelen op het grootste festival van Pelemaas. Dat is wel heel bijzonder ook. De laatste editie van Egopop volgend jaar. Ja. Spannend. Ja. En dan nog de nominatie van de Limburgse Popprijs. Ja, dit jaar hebben we 2 nominaties uit Pelemaas. Namelijk Nicky Seelen en Anne Grubbe. Zij zijn genomineerd voor Jong Talent. Pop in Limburg organiseert die prijs voor een aantal categorieën. Beste song, beste album, beste initiatief, belofte. Maar ook de Young Professionals. En daar hebben we dus 2 nominaties uit Pelemaas. En op 8 december is de uitreiking. Dus ik ben erg benieuwd of we daar vanuit Pelemaas misschien wel met een prijs naar huis komen. En waar moeten we haar al van kennen, of die 2 meiden? Nicky Seelen is onder andere bekend van het organiseren van heel veel evenementen hier in de gemeente. Ja. Zoals een rock-along. Maar is ook betrokken bij de hangout, waar ze jongeren ook begeleidt. En Anne Grubbe is heel erg actief bij Grenswerk in Venlo. Aha. Ja. Nou, Nick, je kunt even gaan kijken. Want we hebben filmpje van ze meegenomen. Ja. Ik maak zelf ook muziek en ik vind het belangrijk om anderen daarbij te ondersteunen. Of het nu met zangles geven is, of evenementen organiseren, of jonge mensen podium geven. Ik ben best wel gefocust op jongeren, om die gewoon een plekje te kunnen geven in de muziekindustrie. Want ik weet als geen ander hoe lastig dat is als je jonger bent. Dus ik wil gewoon andere mensen kansen bieden en andere mensen helpen. En dan zie ik jongeren stralen op het podium en dan krijg ik gewoon echt kippenvel. En denk, wat zijn mijn kindjes, zeg maar. Ik hou me voornamelijk bezig met promoten van shows en alles voorafgaand de shows. Zodat er zoveel mogelijk mensen hier naar Grenswerk komen en kunnen genieten van onze shows. Het leuke is hier, zeg maar, er gebeurt echt van alles. Dus we hebben talentontwikkelingen. Dus bijvoorbeeld, ik speel op Zomerparkfeest. We hebben grotere shows van tribute bands hebben we hier staan. Maar ook bijvoorbeeld Flight in de Joriskerk. Dus eigenlijk alle genres komen hier voorbij. En dat vind ik vooral heel vet. Je ontdekt ook nieuwe muziek hier, ook als je hier werkt. Ja, ik vind het gewoon belangrijk om anderen ook in hun kracht te zetten en anderen te zien stralen. Want dan denk ik van ja, ik vind het toch fijn dat ik een stukje heb kunnen bijdragen aan hun geluk. En buiten de culturele sector, wat ik ook heel belangrijk vind, muziek helpt mij als ik zelf in een put zit. En ik heb wel eens dat mensen naar mij toe komen, oh Nicky, dankjewel dat je dit hebt georganiseerd. Ik zat in de put, ik voelde me niet lekker. En nu door deze zangles of door dit optreden zit ik weer zo veel beter in mijn vel. Denk ik, ja, muziek doet veel meer dan alleen verbinden. Het helpt ook mensen. Dat vind ik zo mooi om te zien. En ook
met de andere 2 genomineerden. Dat het gewoon super tof is dat we in deze industrie mogen werken en zoveel mooie dingen mogen doen. Dus ik denk dat dat de voorbereiding is. Dus het wordt een gezellig feestje, denk ik, daar in de muziekgieterij met z'n allen. Nou, we gaan duimen voor Nicky en Anne. Ja, superleuk dat ze genomineerd zijn. En je zei zo net dat we ook in het PNM-hoes weer veel muziek kunnen verwachten. Ja, buiten de sing-along, Zing Dicht Ben Je Mich, waar we het straks over hebben gehad, hebben we ook nog bandjes met eigen werk die komen spelen. Jonge bandjes, maar ook 2... bands van heel vroeger, een reunie van de band Utopia, een reunie van de band Colorado, een old star band om toch in het thema ouderen te blijven met heel veel hele goede muzikanten met heel veel ervaring. Die ook daar een aantal sets gaan spelen. Maar ja, ook een Ton Engels die je straks al voorbij zag komen. Heel veel muziek. Dus je bent van harte welkom tussen 8 en 11 elke dag. Gratis op radio en tv te beluisteren. Echt, maar kom vooral even kijken, zou ik zeggen. Van 20 tot en met 22 december bij Doc 6 en natuurlijk te volgen op radio en tv. En hiermee zijn we aan het einde gekomen van deze uitzending. Meer activiteiten vind je op onze site. Fijn dat jullie er waren. Dank voor het kijken en tot volgende week. Dan zijn we er weer.